Meeste ongelukken op de Caracas-Baaiweg. Er is een rapport verschenen over de ongelukken in het verkeer hier op Curaçao. Een bulletin geeft een overzicht van de cijfers van verkeersongevallen die plaatsvonden in de eerste helft van 2025. En daaruit komt naar voren dat de meeste ongelukken plaatsvonden op de Caracas-Baaiweg, gevolgd door de Rooseveltweg, Zottegatweg Noord, Winston Churchillweg en Santa Rosaweg. Dat zijn allemaal grote wegen waar mensen vaak wat harder kunnen rijden. En als je kijkt naar wat voor type ongelukken hebben plaatsgevonden, vooral kop-staart-botsingen, daarna zijdelingse botsingen met een ander voertuig of gewone zijdelingse botsingen. Achteruitrijden levert ook veel ongelukken op. En er is 13% enkelvoudige ongevallen van mensen die zelf dus bijvoorbeeld tegen een muur of tegen een boom rijden. Het is niet de eerste keer dat er uit naar voren komt dat op de Caracas-Baaiweg veel ongelukken voorkomen. En dat komt vooral A, door te hard rijden en B, doordat er onvoldoende wordt gekeken naar het verlenen van voorrang.